Bij de Spar in Kolmersweg stiet zo'n kwart disse medicinekloes. Mensen hoeven dan net meer naar de apotheek om de medicijn op te halen. Nadat je medicijn onvregen hebt, krijg je een code in de mail of via sms. Ik heb op mijn telefoon gekregen. Ik ren naar het scherm toe. Dus ik typ de code in en dat ding begint verbinden te draaien. En je zorgt ervoor dat het poetsje achter een van die vakjes komt te staan. Ja, je draait lach in dit vakje. Je kunt wakker van en daar heb ik het. De openingstien van de Spar binnen rommer als de apotheek en de winkel is vaak makkelijker te bereiken. Heel veel apotheken hebben het vanwege de wachttijden. Die hebben bewust naast de apotheek zetten omdat het medisch wel eens wat druk is. Dat weer bij ons net echt een argument. Bij u is het echt zodat er wat makkelijker in van mensen die hier wennen en dan brengen het wachten hier wat de helling is. Ja, ik vind het wel makkelijk. Ik hoef nog net meer naar Kolmta en ik kan het combineren met mijn bladskippen. Dus ik kan op elk moment van de dag kan ik hierheen tot zo'n uur en dan is het wel makkelijk. De supermarkt krijgt een soort reacties op het apparaat. Het apparaat is vorige week kwam, toen waren dan mensen die van een kassier hadden wel dat mensen wat voor dingen deed. En dan praten ze er even over en dan zeggen van ja, medicijn wij halen. En dat is heel goede reacties hebben daarover. Mensen zijn er wel enthousiast over, ja. En het idee is dan gewoon van je vraagt je maas bijvoorbeeld iets zo en wij komen hier één keer per dag. Wij zetten het de medicijn, dat is het eind van de middag, staat het dan in het apparaat.